Dan moet ik zoeken. En liggen. Ja, kijk uit dat je voor de kop niet doet. Dat begint het al. Een beetje naar beneden. Ja. Je gaat met de ogen recht onder de stang liggen. Dus je gaat hem een beetje naar beneden schuiven. En dan pakt hem ongeveer hier vast. Ja. En dan gewoon mooi. Ja. En dan hebben we hem gewoon boven de borst brengen. Ja. En dan moet je hem laten zakken. En uitdrukken. Ja, dan moet je hem net vasthouden. Ja, ik haal hem voor mij dat het ineens voor regen mooi gaat. Oh Ja. ja. Probeer nog maar eens een keer. En dan mooi. Nou. Nou alleen. Ik was wel geoefend hebben. Nou alleen. Ja, dat mag. Zo. Ja. Boven de borst. Ja. Ja, dan laat hem rustig zakken. En uitdrukken. Ook. Yes. Nou, dat ging toch best aardig voor de eerste keer. Ja, maar nu kan ik niet meer rechtop. Nee. Oh. Nee, dat was helemaal niks voor mij. Dus 60. Dus 20 aan allebei de kanten. En de stang is 20. En zoomen, hè, dat wordt zoomen even gehoord. Want dan moet ik natuurlijk, wil ik ook op, maar ik zal het wel niet kunnen, maar ik wil wel proberen. Ja, ga maar even proberen. Moeten de benen bijeen blijven? Of Ja, je gaat tegen de stang aanstaan. Dus zo dicht mogelijk. Ja, en dan hak een stukje door elkaar. Zo? Ja. Dan gaat hij naar beneden. Dan duwen. Pak hem goed vast en druk de heupen naar beneden. Spanning op de rug, dus de handen recht. En dan komen we in één keer rechtop staan.